Dayton heeft afgelopen najaar meegedaan met de mobiliteitsprijs van het ANWB-fonds met hun projectvoorstel Fiets, Fix & Go. Een lokaal punt waar mensen met afstand tot de arbeidsmarkt fietsen opknappen voor minima. En niet al te lang daarna hoorden wij dat het projectplan zoals wij het bedacht hadden, dat dat helemaal goed was en het beste idee is geworden. En dat we daarmee de €15.000 hebben gekregen voor deze afdeling. En dat betekent dat we nu dat budget kunnen gebruiken om deze afdeling verder op te starten. En dan met name in het idee van het beschikbaar stellen van fietsen voor mensen die die een smalle beurs hebben. Rino Chico is de drijvende kracht achter de nieuwe fietsenafdeling. Hij staat dagelijks op de werkvloer om de fietsen die binnenkomen na te kijken en te repareren, zodat ze weer tip-top in orde naar de klant kunnen. Ik ben geen fietsmaker geweest, maar ik kom van een ander land. Ik kom uit Syrië. Ik ben bijna 8 jaar in Nederland. Maar toen ik begin bij deze fiets van Bike, 5 jaar. Daarna nu samen met Dayton. Dus je hebt hier de fiets, wat ga je dan doen? Ja, je moet allemaal nakijken. Batterijen, stuur, banden, kettingspan, alles moet nakijken dat alles goed doet het. Wat zijn de dingen die je moet repareren? Dus meestal kijk, de stuur, bellen, de shifter, de versnelling en banden pompen en lekke banden. Dus, En wat vind je het leukst om te doen? ja, dus de leukste, ja, dus fiets bij elkaar. Uit elkaar en in elkaar. Dat is, ik heb heel veel gedaan. Heb je ook wel eens een fiets die je niet kunt repareren? Ja, dus, de heel oude fiets misschien nog wel van vroeger, maar dus nieuwe van elektriek, dat kan alles. Dus, Ja, jij kunt alles maken. Ja, bijna alles. Afdelingschef Michel van der Plassen is trots op het werk dat hier gedaan wordt. Elke dag is anders. Met mensen die niet overal verstand van hebben, maar uiteindelijk, doordat ze allemaal een stukje kunnen, maken we uiteindelijk een eindproduct waar we samen aan gewerkt hebben. Zelf geniet hij van zijn rol als coördinator. Dat je met de mensen mag werken, dat je de boel mag organiseren, dat je zorgt dat de mensen vooruit kunnen, dat ze de spulletjes op de juiste plaats hebben, op tijd hebben. En dat het product op tijd klaar is om het ter af te leveren bij de klant. Van der Plassen kijkt ook alvast naar de toekomst. Hij is druk in gesprek met fietsverhuurbedrijven om het onderhoud hier naartoe te halen. Ik hoop dat dan de afdeling vol staat met fietsen, dat de jongens dus elke dag bezig zijn met de fietsen repareren.